En toen begon er opeens te rachen en te razen. Smorgen, vieslak, schelen, donder. Het hek me heel dan het leert, ja? En dat wie juist jong. En toen kwam ik van de morgen weer beneden. Hier hem alle veren uit de kont lutsen. Dat ga je om jonkvrouw Minema. Nutjes. Gewoon nutjes. Van die speciaal uit zo'n geel poetsje. Je zoute pindas wel? Nee. Dat ging jou al zo en dan krijgt er het slot. Nee, M&M's of zo wat. Dat is nog eens goed. Vrouw Minema, dat kind dan hebben. Ja, maar wie snooien? Er zit kleurstoffen in, daar wordt hartstikke agressief van. Dat is kleerbare vergif, hè? Ja, maar ik dacht wat goed voor benen is. Dat kind op feest, ik wil vast aan papa. Een papegaai is geen ben, vrouw Minema. 4 dagen, ga ik niet aan. Volgende. Nou. Dan moet jou dus maar aan bewaren. Oh, ik zou het ook gewoon traditie spelen. Nee, niet keer. Niet om te doen. Hoe kan je dat nou in godsnaam zeggen, Sjoerd? Wat heb jij vandaag? De dokter bedoelt het niet zo, hoor. Hier, die vind je vast lekker, hè? Ja. Hij is wel dood, die vis. Zullen we hem graven in de tuin? Was is vaker kijk van mij. Men zeggen denk ik wel van vieren. En ik moest even bij die boy. Het rint zoals het rint en ik al rint het uit de hand. Paden naar je leefde blauwe vrij. Wie dat alles? Zo'n skietstukje vlees en wat reppeld spul? Dan eet ik mij net zeggen. Dat is Frans. Ja, zat er daarom wijn in de jus? Wien in de jus? Nou, dan nemen we nog een slokje jus. Dus kan dan met voor de smitten. Dat dorst toch net. Vaak uit mijn snor. Ik dacht dat je wel mee zou gaan met jou op je paar dagen weg. Ik net. Die tonte van haar die houdt nooit weer op van Emily. En mijn zeur over de raambijen en Robben die leurde te lang onder de schermen liggen. Nou, dan moet je maar gewoon eten wat de pot schaft. Toetje? Wat is dit? Zomervla. Toch net uit te bakken. Dit spul komt er bij mij net in. Dit is het toppunt van Goris. Zelfs het pak is net iets om oor te shit. En alleen maar omdat het uit Omke Aukes in fabriek komt. Nou, en? Je hebt het nu voor elkaar, hè? Je hebt mijn vader weer eens een keer op de kast gekregen. Altijd hetzelfde. Nee, jij bent lekker bezig. Je zit de hele tijd te fit. Ik kan helemaal niks goed Is er een ruzie met je wollen? Dan viel je dit maar op een slipkamer uit. En je begint ook steeds vaker op je vader te lijken met het gebrul en het gekat. Ja, weet je hoe dat komt? Dat komt omdat jij allemaal klanten met onzinklachten in de wachtkamer toelaat. Je moet ze telefonisch afwimpelen. Voorselectie, nog nooit van gehoord? Voor een inloop spreek u zeker. Dag! Je moet je niet zo laten opfokken. Sjoerd doet zo lelijk de laatste tijd. Het is niet alleen tegen mij, dus ook tegen patiënten. Hij is zelfs kortaf tegen Cynthia. Ja, joh, laat hem maar. Heb jij plannen voor vanavond? Ja. De keuken schoonmaken. Lijst van de apotheek nog helemaal afmaken. En daarna moet ik nog wassen. Nee dus. Laat ze het lekker zelf uitzoeken hier. Wij gaan uit. Ik zie er niet uit. Ah, je ziet er prachtig uit.
Wij zullen het hennen. Uit. Oh. Een pottenkroeg, denk? Nee, wij gaan op mannenjacht. Ja, hou eens even. En daar was dan? Hart is toch zo emanciperen net? Ja. Nou, wacht maar niet op ons, hè, oudje? Het kan nog wel eens laat worden. Doei! Hoi, Hart. Dag dames. Mag ik me even voorstellen? Henry Wilson. Talita. Dag, ik ben Afke. Mag ik opmerken dat de Nederlandse vrouwen toch wel de mooiste in de wereld zijn? Wat dacht u van Friese vrouwen? Het Friese stamboekvee. Oh, neemt u me niet kwalijk. Vat u dat toch alstublieft niet op als een belediging. U moet begrijpen, een koe is voor een Afrikaan zoiets als een kameel voor een Bedouïne. Mag ik u voorstellen, dames? Dr. Philippe Benoit. Van het ministerie van Veeteelt van de Republiek Zaïre. En dokter Robert Naghne. Hij is hoogleraar diergeneeskunde aan de Universiteit van Nairobi. Hallo. Wij zijn hier om ons een beetje te vergapen aan de Friese flora en fauna. Mijn man is dierenarts. Oh, wat is zijn naam als ik vragen mag? Sjoerd Baas. Zeg, is dat familie van Aukebaas? Ja, dat is mijn oom. Ik ben haar schoonzusje en Sjoerd is mijn broer. Ook toevallig. Wij hebben onlangs de melkfabriek van de heer Aukebaas bezocht. En ik moet zeggen, indrukwekkend hoor. Erg indrukwekkend. Zeg, mag ik de dames iets te drinken aanbieden? Nou, neem er nog eentje. Oké, eentje dan. 2 beren nog graag. Oh, komt erom. Volgens mij een keer chance. Jij? Ja. Rechtlopen. Kijk, je moet gewoon tellen. Kijk, 1, 2, 3, 4. Je moet wel rechtop blijven. Goedje van. Oh, Sorry dat we zo laat zijn. waarom sorry? Geen sorry. Moppa, je bent hartstikke bezopen. Hou op. Mooi. Hey. Wij hebben een chance. Nee, de lied en je chance. 9. Ja, hele leuke. Hoeveel? Treien. Oh ja, treien negers. Hé jongens, hey, weet je hoe laat het is? Nee. Het is straaihoeren, jongens. Waar zit je in verstaan, man? Het hele hoer is wekker, kom op. Je hebt gelijk. Wat? Hij begint steeds meer op zijn vader te lijken. Fuck off. Ik get up bed, kom op. Hey, sorry dat ik zo chagrijnig ben de laatste tijd. Het heeft echt niks met ons te maken, hoor. Oh, nou, dat valt er nou weer mee. Het heeft met mijn werk te maken. Ik voel gewoon geen uitdaging meer. Ik voel me hartstikke leeg. Opgebrand. Ik zou heel graag iets anders willen. Een sabbatical leave of zoiets. En dat wil iedereen wel. Wil ik ook. Jaren. Weet je hoe het is? Dag in, dag uit met
vader voor jou opgeschreven te zetten. Hou nog eens op over mijn vader. Het is toch altijd mijn vader? Kom eens hier, levertje. Ja, je stinkt naar drank. Die neger, die had een ontzettend mooi atletisch lichaam. Groot. Mooie mond. Grote handen. Je weet wat ze zeggen, hè? Van grote handen. Grote... Wij gaan niet voor dit was, maat. De kerel binnen sliep in de messenekkel. En we hebben ekkel aan de zending, joh. Ik ben op zoek naar Sjoerd Baas, de dierenarts. Oh. Nou, de ingang van de praktijk is om een hoek. Ik dank u. Hij had al 2 dagen les, dokter. En dan doet er oor naar de spiepje. En je weet wel dat een kot piepet, nou, dan is er echt wat mis. Goeiedag. Mijn naam is Wilson. Henry Wilson. Ik heb gisteren uw vrouw leren kennen. Ik heb geen zin in flauwekul. Hè? Ik ben even bezig, ja? Oh, maar dat is belangrijk. Zowel voor u als ook voor mij. Meneer... Nevens mij wordt er net goed, dokter. Dat ziet eruit als een acute cholecystitis. Een behoorlijke ook. Ja, dat klopt, ja. De galblaas die moet eruit. Bent u arts? Ik ben veearts. Nou ja, ik kan wel wat assistentie gebruiken. In mijn eentje is het een hele klus. Graag, natuurlijk. Meneer Sikkema. Dan kom je maar even mee. Wacht je maar even op komen. Kom maar. Leg me even neer. Zo, oké. Goed zo. Hij is hier, die Afrikaan van gisteravond. Welke? Nou, die met die grote handen, die zo goed Nederlands sprak, Henry. Misschien wil de duivelkeepje voor 12 in gouden tossen. Nou, hard houd eens even op. Nou, vanochtend had Sjoerd er nog zo de pest over in. Hij wilde die man, ik weet niet wat wel aandoen. Ja, de buurt nog eens in praktijk rond. En dat is al dat je scherpe mesjes. Oh, dat lijkt het mij heel sterk. Sjoerd zou nog je meg kwijt waren. Oh, Sjoerd, dat is een baar begersnijer. Laatst Dijs, hè, had er 800 biggen castreerd in 1 maand tijd. Is toch geweldig? Geintje. We zijn met een paar Afrikaanse landen bezig om een fokprogramma op te zetten. Kijk, door Fries melkvee te kruisen met Afrikaanse runderen krijg je een nieuw soort melkvee. Wat hopelijk dan bestand is zowel tegen de hitte en de droogte als ook nog eens een keertje veel melk levert. Ja, dat is natuurlijk inderdaad mogelijk. Voilà. Ik heb navraag gedaan naar je kwaliteiten. Ik zou je willen vragen. Zou jij een jaartje naar Tanzania willen komen? Om daar zo'n fokprogramma op te zetten en te begeleiden. Jij bent in mijn ogen daar geknipt voor. Ja, dat weet ik niet hoor. Ik bedoel, ik heb vrouwen, kinderen, een hele drukke praktijk en... nou ja, ik bedoel, ik kan heel moeilijk een vervanger vinden, dus... Je hebt 3 dagen de tijd om daarover na te denken. En te beslissen. Jij zou echt de ideale kandidaat zijn. En wat de vervanging betreft, wat dacht je van de zoon van Auke, Frank Baas? Hij is net cum laude afgestudeerd. Nou ja, het klinkt fantastisch.
Het is allemaal een beetje kort dag, joh. Er is weinig tijd. Hey, maar jij zou echt de ideale kandidaat zijn. Laat het ons nou zo spoedig mogelijk weten. Oké, oké, ja. Je kan mij op dit adres bereiken. Kijk eens. Sorry, dokter Wilson, die heeft me geholpen. Henry. Henry, die heeft me geholpen met de operatie van de kat van meneer Sikkema. Oh, dus u bent ook dierenarts? We dachten dat u tolk was. Mijn vrouw is Nederlandse. Kijk eens. Oh, daarom maakt u natuurlijk zoveel complimenten over Nederlandse vrouwen. Ik hou erg veel van mijn vrouw. Ja, ik moet Henry, gaan. ik zal erover nadenken en binnen 24 uur hoor je wat, oké? Oké. Bedankt. Tot ziens. Oké. Dag. Nee, je doet het niet. Wat moet ik zonder jou hier in het oerzaaie dorp? Ik vind het zelfs besluiten, maar Sjoerd. Had je het dan net vat wel? Het is maar voor 10 man, leven. En de praktijk? Waar neemt de praktijk oer? Frank. Hij is krek al gestudeerd. Frank? Van Auke? Die vlaaflip? Die spraken van... Auke komt je net door de vlier en ze zo'n lieke min en dan me uit. Die mem. Denkst toch wel om die mem? Mem kan weer wel van haarzelf praten, Heid. Wat moet ik hier zonder jou? Je doet het niet, hoor. Oké, jongens, dat is dan duidelijk. Dan weet ik net. Wil iemand nog een toetje? Zal ik maar weer naar de zieke koolheid? Ja, dat is goed. Het had je triet. Ik ben murg van het werk. Mag ik net jongen? Is die komen? Dan straks is het gewoon uit, hè? Neem maar die stront net in de hoes aan. Het in mijn hand. Niks! Sorry. Eten we nog wel warm? En wat binnen dit in vredesnaam voor ding? Dat is Mexicaans. Pannenkoeken. Ja, een soort van pannenkoeken, ja. Tortillas. Voor jou gemaakt. Vind je het toch zo lekker? Ja, lekker, ja. Wil ik het wel hoendervretten? Ik vind het wel lekker, ja. Wat voort? Je hebt je bord nog niet eens aangeraakt. Stop het maar in de magnetron. Maar ik denk alleen maar aan onszelf. Als hij het vat was, dan moeten we hem dat kunnen. Vind ik. Sliefst nog net. Ik lees nog even. Ik wou die mee naar je squash en lid voor de wedstrijd verwonen. Mij zo leien? Vind je ze mooi? Heel mooi. Maar waarom moet Omke Frankje net komen als hij van je zo? Paken en Omke Auke, Paken zijn broer, die houden hier een ruzie. Waarom dan? Nou, dat weten ze zelfs niet eens met denk ik, er is te volle bad. Waarom maakt ze het dan niet goed? Koppigheid. Grutte meeske bij soms krijgt beukers. Is hij het al waarom? Ik ga hem niet eens thuiskomen. Nou, zie je nou, Delia? Ja. Dit? Duut. Rustig, Sjoerd.
garageband. Dat ken je net. Ja, hou maar. Zou wel in de water, ja? Dank u wel. Hè? Best u een van Sjoerd? Maar levenskort, wat best ook grut worden. Nou, zes, dat is wel een bestje. Ja, toch net voor het recept voor uw lekkere hapjesplaat, denk ik? Nee, hè? Grote meisjes met soms buikers. En ze maakt zijn ruzie over net. Daarom kan Frank net bij ons komen te werken. En kan hij net naar Afrika gaan. Ja, correct. Daar zei ze me zo wat. Maar wat is er nou precies te rijden? Of best je er helemaal heen kwam op een fiets om je dat te vertellen? Nou, dan had je toch vast wel zin in een lekker glasje chocolademelkje. Ja? Maar ik moet eerst met Jamke praten. Wees er maar achter. Dat moet altijd even wijzen. Nou, kom maar mee. En hier is de wien mij of hier is de wien Tjen? Hier de Vincent. De wie had altijd in de wien Tjen, hè. Dat is ik wel verstrekt. Nou, goeie ben. Auke. Grote mensen met soms kreklietse ben. Buikers. Krekbuikers. Beukers leven, waar is Beukers? Oh, ja, Beukers vanzelf, ja. Ben jongen, wij moeten al even praten. Dit kan zo net langer. Zelfs die paken zit er lijst van. Hoe ligt het dit? Dit wat? Dat is goede flessen. Verdomd goeie flessen. Kan persoonlijk uitzagen. Het is een verdomd goede fles. Ben je laat? Het had niet zoveel trek. Put het nou net resteert om het te zissen, hoort. Nou ja, wij hadden erin moeten gaan. En we vinden dat we een beetje te veel aan onszelf hebben gedacht. Hij is mat naar Afrika hebben besloten. Nee. Hé, hey, jongens, maar... Hoe moet dat dan met de praktijk? Ik bedoel, ik kan toch net zomaar voortrennen? Dat is inderdaad een probleem. Maar ik denk dat wij de oplossing vonden. Daar zullen ze wezen. Ik denk wel. Grote meisjes zijn soms krekbuikers. Maar ze kent ik wel goed, maatje. Hoe bedoel je dat? Had hij me om Auke praat? Ja, neem je net weer hoor, dat we saboteerd binnen, maar... Ach, hé, Jim had neigen, zet je nou dat ding eens op, zag ik. Nou, als je Auke en ik hebben een lang peteer gewoon en... Vreun zijn we nooit worden. Maar... Maar wij hebben het bijlijn. Frank, die zal die zo lang vervangen. Tenminste, als dat dan worsten. Ja, natuurlijk, dat vind ik helemaal geweldig. Wat is dit? Vla met limonade. Dat is Vlaaflip, daar is Bent heel erg gek op. Ja, ik vind het geweldig. Dat is misschien wat voor uw nieuwe smaak, no? Bedanken voor de tip.
Vlaaflip. Zou ik dat missen? Ja, natuurlijk ook. Weet je, over een paar maanden heeft Cynthia vakantie en dan komen jullie gewoon lekker langs en gaan met z'n tweeën op safari. Frank die is echt een heel goede vervanger, hoor. Oh ja? Hoe bedoel je dat? Nee, dat bedoel ik niet. En jij? Blijf jij me trouw tijdens die lange, hete Afrikaanse nachten? Je vergis je, schat. Afrikaanse nachten zijn kort en koud. Ben we door de skak heen? Nee. Amper. Maar ik vertrouw erop dat ze de orde genoeg best om te weten wat het doet. Maar het al schreeuwen. Net een e-mailtje of zo. Een echte brief, maar een postzegel erop. Oké. Ik denk nog dat niet zet, hè? Ik kom pas vooral met de bledjes van de BM vallen, hè? Is het flink werken? Ja. Goed die bezig met de school? Jongen. Uit. Frank, hey, contacten? Ja. Wees jullie plotte succes. Ja, doe ik. Zet hem op. Oké. Hoi. Hey, Suske! Kom op, man. Dit een medaillebad. Oh ja, wat stom. Ik glied uit om in eigen gimpies. Maar vol naar het toernooi en gaat trouwens wel wonen. Hey. Wat jen, hè? Suske van me. Liefje, ik hou van je.